Ja, we hebben eigenlijk rond het thema afval sorteren gewerkt. Ze hebben deze bak gemaakt waar je dan afval onder kan leggen en die determineert dan in welke vuilbak het moet met kleuren. We zijn op bezoek geweest in Sint-Elisabeth. Sint-Elisabeth en Sint-Doda. Ja, in Sint-Doda. En ja, daar hebben we eigenlijk vooral gezien dat er ook nog gewoon normale vuilbakken stonden. We dachten eigenlijk allebei bij onszelf van ja, dat moet hier toch niet echt zo goed lopen. Dus daarom dat we eigenlijk bij dit idee zijn gekomen. Nu herkent hij het flesje als een PMD-voorwerp en het begint nu blauw te flitsen. De bedoeling is dan dat de leerlingen het pakken en het in de blauwe bak leggen, de bak die overeenkomt met de kleur. En zo hebben we dan verschillende voorwerpen. We hebben die ook moeten leren om die objecten te detecteren. Ja. En dat is eigenlijk een heel chic proces. Wordt ook bij AI en zo gebruikt. Dat je echt zo 20, 30 keer bijvoorbeeld dit papiertje moet laten zien. En dat je dan dat hij dan dat op een duur dat papiertje herkent. Dat is heel chic aan die camera. Met de windmolen die ik vorig jaar had gemaakt was eigenlijk alles meer zelfstandig. Was meer 3D-printen, laser in het lokale van die dingen. Maar nu dat we met andere groepen samenwerken, dan merk je wel op dat het soms heel belangrijk is om te communiceren. Dat je soms geduld moet hebben met de andere groep. Voor mij was het eigenlijk vooral zorgen dat we geen kortsluiting hadden in ons programma met elektriciteit. En ik denk ook het programma van start echt helemaal van niks weten hoe dat we het gaan doen opbouwen. Dat waren eigenlijk wel de twee moeilijkheden. Leerlingen kennen de kleuren wel, dus ze kunnen dan heel gemakkelijk sorteren. Dus projecten zijn eigenlijk hulpmiddelen om te zorgen dat de leerlingen veel meer zelfstandig dingen kunnen doen en ook voor naar later toe in hun toekomst zelfstandig dingen kunnen uitvoeren. Dus het is echt wel een meerwaarde daarvoor.